Ekran! Ekranen geef niet op, als wanneer waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom to het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag hier erbij bent, in de radio ingeschaltet hast oder op YouTube. Mocht u die hier zeer makkelijk bij ons vinden. Welkom ook Ruben, Kela, eerste maal in het programma. Vrij mij, jong, als mal hier was. Voor die wat dat vielleicht mal hier taan, dat als die heeft een liedje geschreven, heet dat mal, die laatste stunde. Ja, so? ja. Ja, so, meer Leute, aber das Leute haben auch, ja. Von dort habe ich hier mal geredet. So, welkom Ruben, hier in dit programma. So, kannst du einfach mal vorstellen, wer ist Ruben Kela? Ja. Ja, dankzij Edward, dat u mij welkom heet is. En ja, ik kom van Paraguay. Ik en mijn vrouw zijn van Paraguay, we wonen in Loma Plata. En hebben door ons werkelijk thuis. Ik zie een manneken niet opgewassen en dat is een werkelijkheid niet tussen. Ja. Oké. So, ik heb al meermaal die hier predigen. Ik heb die na meermaal van die hier dat die arbeiden, han verschiedenste arbeiten doen van waar we het nach Lothar reden. Aber wo wir den Leben einmal so dort in Prediger wirst, oder wo wir die nicht kennt hat, oder wo nahm sich den Leben ran? Ja, dat is interessant. Wanneer van de drie keer dat en door even nadenken dat en door van reden dat, ganz besonders wanneer je de kindheid nadenken dat, ik zie je hem daarop opgewassen. Mijn vader wie een farmer, wie een akkerbouwer, ook een fruitzichter. En door zie ik opgewassen met 7 andere Schwestertyp. Dat wir in daar wird ziemlich wieder rüt, dat het einfach ein Zentrum wir, sondern wieder rüt, wo wenig Menschen wohnen, da en ja, da habe ich dann meine Kindheit verbracht im Dorf. Okay. So, ich hier, du wir einige Geschichte, ich weiß nicht, wie alt du dann warst, aber du hast hier irgendwie geboot. Ja. Habe ich ein bisschen was von dir hier. Was passiert da? Ja, dann kreeg ik immer mehr auch Jas. Ich kam mit 2 Jungs aan spazieren. En dan zijn we dan ohne gevraagd, wie moesten die Erlaubnis haben, zum Ritt gehen, zum Boden gehen. En wordt al en dan bereden we ze dus dan worden we niet vragen. En dat wordt waarschijnlijk afgezegd worden. Andere sluipie en dan schlägt we ons weg. Dan stel je het. En dan wordt al en dat weer een groot wordt al. En ik weer bij de Jansie, ik had niemals wat daar nog niet schwammen geleerd. En dan gingen we dan een Butterloch naar, ik en mijn vriend. En dan zei einer van mijn vrienden te mij, hij kan fan schwammen. Zei ik, dat heb niet op. Kruppen, en dan waren we dit Butterloch heel schwammen. Nee, waarom ook niet? Dat wil je toch schijn doen. En dan ik heb hem op, en dan schwamt hij los. En dan weer we, dat Butterloch, dat ging zeer steil naar, ja, weer duip. En dan weer we nog maar een engstje aan geschwammen. En dan kon hij dat niet uithuilen, want hij ging je ook onja. Wie een maand jong. En smijt me dan erop. En dan heb ik dan door een woede geschoven. Ik zie dan het ganze woede, zo breed is het woede nog weer, daar gaan. Daar geraamd en gekämpft en gedaan. Ik wie ganz in je woede en hij geschlukt en je verweg gekämpft. Wat ik aan de andere kant woede lag dan aankwam. En door weer de andere jong. Want ik kon niet zo goed schwammen en dan kreeg ik hem dan te huilen. En rijd hem een boete naar en dat weer dan mijn laatste raad. En dan kwam ik aan de kant te liggen. En dat boete scheel dan niet meer uit, ja. Wow. Wat betekent dat voor die, dat u... Voor mij heeft dat een zeer diepe bediening. Dat ganz besonders Kenia zullen alle gehoorzaam zijn. Okay. Ik heb me dan te die tijd zeer danken gemerkt. Wat moet met mij passiert zijn? Ik weer ongehoorzaam. Wat wordt met mij passiert zijn wanneer ik te verdranken weer? Ik heb me daar nog heel danken door. Ik merk, ik had zo'n slecht het gewassen door. En voor mij betekent dat ik had vrouw zult en de ouderen gehoorzaam zijn. En dat andere part, dat God einfach zijn grote stootje hand bewezen heeft. Dat hij een plan met mijn leven had. Dat ik toen niet al als klingetje als nata jong verdranken zie. Ja? Correct. Ik glaube, dat is niet nodig. En God heeft die dat bewezen. Nogmaals wilt eenmaal een stempel naar mij kijken, wel die bruggen. Kon bet van jou nog zijn. So, dan gaat het wanneer al 14, 15, 16. Wat passiert in die jaren? Ja, ik werd je dan alle
En ik heb van zeer jongheid gekämpft met wat eerste zijn van leven. Ik krijg van einer dan een teenagerjaren aankomt, krijg je dus 14 jaar, 15 jaar, 16 jaar. Zij damit gekämpft, wat eerste zijn van leven. Is dat de zijn van leven blijft schaffen van tidig bij lot, om verder een schil zijn. En dan nu maar ook blijft arbeiden. Is dat de zijn van leven. En ik vond niet een ervaring im leven. En daar moet ik einfach ganz vrij zijn. Doordat heeft zich dan wat in mij aangebracht. Wat zich niemals had in mij aanbrengen zult. Die gedanken toch blijft schluss te maken. Ik heb dan nämlich al van 11, 12 jaar ik dan met dem gedanken gekämpft. Ik wil blijft niet leven. Lass die mal abtreiben. Ja. Wirst du aber sonst da ein geschäderer Jugendlicher oder von wann du sagst, wirst du? Ik weet te die tijd is dat je onwassen dat de eerste tijd, wel moet zijn, 12, 13 jaar, dat ik daar je de geschäderen en je de stelere getaald had, ja. En je wordt zich terugtraatje, dat wordt zich nu gedaan bij draaien, dat, ja. En dan wirst du jeden an. Dan weet je een aan. Wo wird das Leben, als du jeden an wirst? Nou, dan zie ik, krijgt zich dan eerst, werd alle weer, dan had ik mijn eigen motorrad. En dan vangt je dat werkelijk willen leven aan, ja. Dan ga ik dan bij een alleen het, ik vangt je dan ergens van, nou ja, als ik dan eerst, dan krijg ik een beetje alle weer, 17 jaar, ik vang een bas aan te schaffen. Krippen voor? Ja. Eerst moet koch zijn, eten merken. Oké. Ja. Ja, ik dan eten gemerkt en dan ook krippen voor. En daar vang ik dan werkelijk tof aan het leven, ja. Met de andere schafferstype, met de mensen wat er schaffen deden. De redensorten weer je ganz anders thuis, nee. Mijn ouderen weer je werkelijk, dat weer je christen. En de leerde aan zijn weg met Jezus te wonen, blijft de entscheidung met ieder einzelne zelfs treffen. En als ik niet aan eerst een bos kom en doorschaffen, dan hier ik dan al deze redensorten wat door je viert worden. En die dan hier einem werkelijk schien aanbrengen, nee. En dat kwam dan zo weit, dat een alleen het is we dan. Ik deed nu bij Kalnie schaffen en is we dan van Bas terugkomen. Had ik de motorrad vol getankt en door wie alle weer licht opgegossen. En dan zie ik dan van de weg hervoren. Ik en mijn vriend, wie weer op jeder een motorrad. En dan waren we beginnen door een police, een Dietschen. En dan waren we dan aan dat we hadden niet licht eingeschaltet. Krijgen we den begegnet, waren we aan, ik heb niet licht eingeschaltet. Jana dreht voets om en komt aan zijn aan. En wie wist ook voets nu wat het nu moet geven, ja. Dan, wat sonst denn als daar kunnen, nee? Dat is in zijn jongen zijn kop aan, nee? Blijf daar kunnen. En dan ga ik dan even gedreid en je voor. En de andere ook. Wie bereden zo een wordt in de richting voor. En mijn vriend wordt in een andere richting voor. En ik moest wat huis, dat weer ongeveer 10 bij 12 kilometer. En dan zie ik aan je voor. Best nou je draait gans op en dan voor. Blijf voor. Even die schritzingen even. En dan kwam ik dan met bittere stoot. En dan kwam hij aan. En ergens van mij had hij mij verloren. En dan voer ik dan langzaam. En dan dacht ik, die wordt je al niet meer komen. En dan schalte ik dan licht aan en voer langzamer. En dan weer dan met eenmaal ganz dicht heen mee. En dan moest ik dan waar licht schalten. En dan had je voor. Zo ja. Ergens van mij wie ik dan een duipe blad lezen ben. Hoe ik dan zeer meest krijg omsteld. Met heel geschwindigheid over 100 kilometer de stunde. Ik had een Yamaha 100. En vluchtte dan op over 100 kilometer de stunde. Daar ik de duipe blad lezen daar. En Jana die weer me van door wiet heen. En die heeft me dan ook niet gekregen. Maar ik deed ganz bij thuis, am Spitjan aan met mijn motorrad. Toen verkruip ik me dan en die heeft me gevangen. Maar later werd er dan aan weer dat je was weer. Dan had ik toch niet heel moeite getoeld. En wat me van die begebenheid zo wichtig is. We God doe ook waar zijn hand verhullen houden dat ik toen niet vereilig weer. Ja. Komen bij die ook zo'n zaken als alcohol of sigaretten en zo wat? Ja. Ja, dat speel je zich dan alle naam krijgt in deze jaren, 17, 18, 19 jaar. Alcoholkonsum en verken, niet best een klein beetje drinken, ook einfach zeer ongedronken, dat we op ergens een aardje omstelten. En dan weet je in één sleerieën, en ja, de jongens, zo is het dan te die tijd, wie als van de eerste dag vielleicht wijn, ja niet.
Aber zu der Zeit wie das sei, also dort dann war Schlägerie, muss ja geprüft worden. Wer der stärkste wie. Zigaretten speelde ook sehr met men. Wie ook eine Leibgeschichte in das Ganze noch machen? Ja, dat ergens van nou met eenmaal dan weer een meisje wat er abdukken deed, dat wir da mal sehr jong, 14, 15 jaar, aber ook in dit willen leven, daar vangt de lijf aan te brennen al voor de meisjes. En dat wir dan ganz besonders een woord hoort wat mij ze sehr uit tekenen deed. Ja, ich hatte mir gesagt, das muss sowieso eine Schwartheuer sein, aber ich ein Tag mit holen, ja. Ja, dann hat mich dann in die Welle Jahre verläuft dann eine Schmacke mehr. Ja, sehr Schmacke mehr. So, ich habe ja auch mit die Eier spaziert hier ein bisschen und ich habe wie eine Geschichte, wo das ziemlich drauf ankommt, wo die Herz dein Leben kann verlieren. Was sagt das? Nou, dat zag ze uit een beetje eng. Ik wie in werkelijkheid al ten deel wie ik verläuft. Maar toch een beetje eng. Ik legt dem Bayer Säuer en ik legt mijn vriend. De vriend die kan ik einem Säuer beeinflussen. En dat weer bij mij ook zo staat. En dan een zondag op middag, dan voer wie de Sparte voor met zijn Spartchor, zijn wat bloß ruhig evenhaft, die sind ja extra reingemerkt, worden vielleicht Kartins genannt oder so, was das staat. Ja, bloß du kannst zwei Steig nehmen, zwei Personen nehmen. En wie wurde Sparte voor, ich hatte ein Motorrad und ich hatte sein Spartwehr. En meine Töchter, was nicht meine früher ist, der wir dann auch durch, der wir nicht so gleich über mein Alkohol, wat ik brokken deed, die wat dat willen leven, aber zij weer in werkelijkheid verläuft an mij. En euer wie dan, als we war ich vor zijn, dan zei ik nog, ankruid verjeet niet zo leicht. En dan voer wie war ich. En dan voer wie een paar aardje, en wie we de beelden merken. Wat jongens kwamen met de motorräder, en dan werd wat doorgevoerd, en dan hebben we zeer ram gespaard. Zeer ram gespaard, met heel geschwindigheid, allemaal aardje. Beim von dort war ich vor, dass wir dann drei fuhren. Dann wird wieder gespart, sehr, einmal das Stierpen durchgetagt und mit einmal sagte der Räder jähen. Weil sie sehr durchgetagt wird, ab dem Horden war ich, und dann stellt er dann Eva. Und dann schmeißt der Auto meinen Scharper rüt. Und ich flücht dann bei 12 Meter derche jähen, kam im Grube zu legen. Lag door im Grove, euer dat Auto bat door weer, wie dat kwam je heen rondgerollt, ik lag dan door im Grove, en door in dem Grove, door weer nog eenmaal een lag, door bijna lag ik. Met de knijpen werd zijn hekje staat, en dat Auto kwam heen rond, en stelt op mij op, en blijft even kop, op mij liggen, even kop, zo met dem stierne oorje. En als ik die eeuw dan opmerk, dan zag ik dem Metour, lek boer mij, de metour wie lek hängen mij, en dan speer ik weer de heite eil. Hängen mij in dem kop, also aan de kant hoor. Op een gras, nan schelen, dat is de heite eil, de schel je de metour, ja. En du in lag ik ganz vast geklampt. Ein Rad wie op mij knein abgesteld, en ik weer da ganz vast, en dat eil, de schel hängen mij in dem kop, dan zo im gras nan. Die jongens kwamen dan heran en hadden voortig dan raufgestellt van mij. En dan zie ik zeer stel je was. Zeer stel. Wie stelte dat Auto werd teruggesteld en ik stond werkelijk op. Ik zie dan Lume ramgegaan, want ik kon je niet van gaan. Ik had me zeer verstukst. En we voeren dan van door Treinenhuis, dat we nog een paar kilometer tevoren. En ik had die dag niet veel meer te reden. Ik dacht even, Ruben, wo wirst du sein? Wenn du wirst, dat je schlau sein. En die Gedanken, die laat mij niet los. Sehr interessant, Ruben, die Geschichte und auch diese Frau. Ruben, wo wirst du sein, wenn du wirst, dat je schlau sein? Wenn du mehr von das hier weißt, dann wollen wir das nächste Mal wieder gehen. Und ich möchte dich für nu Gottes sehen wünschen. Im nächsten Programm höre ich wieder, wo Ruben seine Geschichte hat. Gottes sehen. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei wirst. Wenn du Fragen hast, wat mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.